Edwin van Hoevelaak, de man achter vele hits. En nou sta je zelf elke dag over het podium, denk ik, of niet? Nou, het schiet behoorlijk op, ja. Moet ik eerlijk zeggen. We hebben die single natuurlijk uitgebracht een maand of wat geleden. En ja, dat gaat opeens als een speer, mag ik wel zeggen. En ik ben er wel blij om. Het wordt inderdaad steeds meer optreden. Hartstikke leuk, hoor. Nou, als je op een gegeven moment liedjes maakt, dat doe ik natuurlijk heel veel van andere artiesten. Maar nu beleef ik het zelf weer om op het podium te staan en de reactie van het publiek te voelen en te horen hoe die mensen uit hun dak gaan. En ja, dat is toch iedere keer weer een kick. En ik merk, ik heb natuurlijk heel lang zelf niet meer opgetreden, maar de laatste tijd gaat het weer steeds meer. Dat ik toch zoiets heb van, ja, ik wil dat voorlopig nog niet missen. Ik heb nu serieus wel besloten om met regelmaat toch wel platen te gaan uitbrengen. En over een week of 4 komt een nieuwe single uit. En ik denk over een maand of 2 komt mijn album uit. Dus ja, het was natuurlijk altijd een beetje van, nou ja, we brengen een single uit en we zien wel. Maar nu is het toch wel gedegen een plan en we gaan wel serieus aan de gang. Dus het zal niet zo lang op zich laten wachten. Wat zingt Van Hoevelaak? Wat voor soort nummers zijn het? Het is pop-rock, zo moet je het een beetje zien. Lichte pop-rock, hoor, niet te heftig. Een beetje in de stijl van Jeroen van der Boom. Het zit altijd, zeg ik altijd maar, tussen Jeroen van der Boom en Nicky Simon, daar zit het een beetje tussenin. Dat probeer ik na te streven, dat ligt mij het lekkerst. Toch een beetje stoer, met leuke toegankelijke teksten. En niet te moeilijk, gewoon gezellige muziek. Nou zijn Jeroen van der Boom en Nicky Simon nog heel actief op Twitter. Doe je daar eigenlijk al aan mee? Nou, daar ben ik mee begonnen. En het was even ontdekken hoe dat werkte. Ik ben niet zo op de hoogte met dat medium. Maar ik vind het hartstikke leuk. Ik zit de hele dag een beetje op de Twitter te kijken wat iedereen doet. En er zijn mensen die mij volgen en ik volg ook een heleboel mensen. Ja, ik vind het hartstikke leuk. Het bestaat allemaal, dus ik doe eraan mee. Het staat ook op mijn website. Ik heb een nieuwe website, www.vanhoevelaak.nl. En daar staat ook mijn Twitter op. Dus dan kun je volgen wat ik allemaal aan het doen ben. Dus dan horen ze als eerste wanneer die nieuwe CD in de winkel komt. Ja, dat zal ik eens even op Twitter knallen wanneer het zover is.